halo ko yan na. Jelle, op gaan goed samen met Jelle. Als maandag je buitenkant niet. Oos maak iets lichts om te eten. So, dat is wat ik eet. Wat ik vanavond ga maken. Ik ga choppies bakken. Ik ga die munsprijs. Onion rings maken. En een kaassausie. Wat sausie. En dan gaan we zo een beetje gaasje maken. Kom samen met mij. Kom eens, snij gewoon die eieren in een ringen in. Dit dakkie en ik dit erin. Als we nog pro kleine ringen gesneden is, gaan we op uit elkaar doen. Gaan we binnen die bak in plaats. Nee? Ik ga alles nog terug. Laat jullie eiers lekker afgewas. Die ring uitgehaal. Nou gaan we gewoon een beetje melk oorgooien. Met op. We gaan de melk oorgooien. Net zoals die. Ja, net zoals die. En dan gaan we ons een beetje spice en zout oorgooien. Gaan we op de ijskast zetten. Voor later. Julle, ik heb nog besluit, ik heb nog van hierdie coating. Ik ga nog van dit oor die onion rings gooien. En dan kan hij maar staan. Hij gaat zo'n peesjes laten, gaat hij hem afpakken. Dus gaan we die chipjes afpakken en dan gaan we die onion rings maar binnen hij afpakken. En dan ga ik nog die muts gewoon smoren. Nee. Ik heb nou nog oor gegooid. Hij moet nou niet lekker een paste maken. Oeh, als ze gaan morsen rijden. Dan ga ik op een frietje zetten. Voor time being, kom ons terug. So julle, terwijl die onion rings aan die ijskast is, ga ik nog die chippies bakken en ik ga die munsbrijs. Ik ga niet die munsbrijs met eieren en wat. Ik ga hem net brijs aan die olie met een beetje wat even spice ik nou. Ik heb een beetje zout en that's it. Mijn chips gaan nou beginnen strooien. Ik heb een beetje zout. En ik heb een beetje chicken spice. En ik heb een beetje braai. Nou, dus een beetje chutney, sweet chili chutney hoor, whatever. Kijk, kan ik met klomp dingen niet. En met zo'n smoortje krijgen. Dan ga ik het één kant zetten. Terwijl ik die andere koekjes klaar maak. Julle, ik heb nog zo, dan kies ik zo 6 en crumb chicken cheesy bites. Ik ga het nog opsnijden en die bijzet is gepries. En dan bijzet ga ik meestal afzetten. Kijk julle, die mensen chicken nuggets klaar. Chips is amper klaar. Ik ga nog die wetsoos maken, kaassoos maken. Boter is in. In plaats van meel gebruik bij die boter, ga ik nou cream of mushroom soep gebruiken. Melk. En dan hierbij eet met nog melk. Kijk julle, mijn boter is gesmeld. Ik ga nou in met mijn cream of mushroom soep. Nog even melk gegooid. En nog melk. En dan los wat saus wel voor me. Die snack. Hoe gooi je het in de bakje? Zo en ik voor me. Nog. Wat te maken? En nog. Maar ik heb een zout. Bij je zout dan een kaas en zo, nee. Ons gaan we heel veel rol. Dus wanneer die kaas in gooien. Als je dan met het sausje is klaar, dan moet lekker lopen. Dan ga ik hem nog een beetje op de stoof zetten en ik ga naar die kaas in gooien. Dan gaan we nog onsen. We do have a challenge after this particular
En onze oortjes gaan er zo in. Steentjes. Steentjes. Hij is ook een boy. Aku ni plat. Right, ya los ano yun, ano sa susunod yung iskas ni. Kaya ko like it. Hij gaat nou hier en gaan naar die olie. Maar een van die grootste bronnen van komen En zo op elkaar, het is goed vast aan elkaar. Dus dat er alles hier in zit. En nou is het eerste lot. Jelle, hier is mijn eerste lot. Nee? Zo lekker. Ons zal voor de anders klaarmaken. Jelle. Ons onions, ik pak nog steeds af. Nee? Alles is klaar, chips is klaar, kaas is klaar, mens. Zo, alles is nog klaar. Ik ga via deze video maken. Bij de volgende video.